scenario. Ronaldo hier. Mensen daarachter. Laten schrikken actions, jongen. Hier. Kerrychap is aan het chillen. Owen daar in de verte praten. Ronaldo zit hier voor. En die bakfiets. Uitzoom actie. Er komt iemand aan. Gelachen, geblazen. Hallo, komt er nog wat van? Nog eentje. Check. Achter elkaar. Ik zag Eva vandaag met de zus in de stad, hè? Ik zag Eva met de zus vandaag in de stad. De zus heeft dikke bil, man. Of niet? Check die shit, ja. Chill mode voor Ronaldo. Chillen. In de achtergrond ook die chapjes weer. Hier van die hoek links. Daarnaast Geoffrey, daarnaast Owen in het midden. En aan de rechterkant en Nestor. Hier is Ronaldo. Hij vraagt hoe laat het is aan die mensen. Is het 3 uur geweest? Hij vraagt of het 3 uur is geweest. Ik denk wel ook al lang. Straks denk ik ook slapen, hè. Nieuwe action, Ronaldo gaat laten schrikken. Ik hoop niet dat ze het al te vaag op een andere manier oppikken. Hier. De laatste was erg geslaagd. 2 grote volwassen Nederlandse mannen schrikken zich de tering. Grappig voor hen. Ronaldo doet weer zijn dingetje. Even inzoomen op Ronnie. Doe je ding, joh, doe je ding. Kijk op de achtergrond, die mensen bewegen, hè. Zie je ze bewegen daar? Iedereen beweegt. Ze willen sensatie, toch? Hé jongens, willen jullie sensatie, jongens? Kijk me nu niet vaag aan als ik dit nu zeg en zo. En dan heb ik het opgenomen en shit, maar sensatie komt eraan. Hopelijk. Volgende actie.